Zo, Pieter, wat een mooi veld hier. Ja, dat is prachtig. Je geniet je van als kweker. Het ziet er geweldig gezond uit. Als kweker ben je hier ook wel trots op, Guus. Want kijk maar eens onder in dat gewas. Dan zie je toch dat die methodiek met die mycorrhizas dat daar werkt. Je ziet dat zo'n plant hartstikke gezond is. Ja, en, ja. Wat je als kweker dan ook veel plezier geeft, degene die dit dadelijk op een pot gaat zetten of een consument die hem in de tuin zet, dat hij gegarandeerd een succesje heeft. En daar doe je het voor. En ze ruikt ook nog lekker, Pieter. Geuren, daar worden consumenten ook enthousiast van. Het is een kwestie van beleven. En zien is beleven, maar ruiken is ook beleven. Dus ik denk die geur dat je daar ook nog op in kan zetten. Dat is misschien nog wel belangrijker dan het visuele gedeelte.